Ja, de voorstelling is eigenlijk wat een... Ik heb wel een parallel lutsen naar vandaag de dag, zeg maar. Het je het vriendschap. En in tijden van crisis, wat dorst. Er zit in het verhaal bijvoorbeeld Hazelhoff, nou, dat is de bekende verzetstrijder. Die kiest de kant van het verzet. Maar een van zijn maten, die rent oer naar de SS. En dan is er nog een jongen die onder druk zetten wordt om voor de Duitsers te werken, omdat ze een zendapparatuur vonden haar. En dat is eigenlijk in het kort het verhaal. Wat voor keuzes makkest in moeilijke tijden, in tijden van crisis. Had hij dat idee altijd oorsprutsen al vanaf het begin? Dus je mij die vaststelling ondergang wist? Ja, daarvoor al. Want er hiest in de jaren 70 hiest vanzelfs de film. Die hak misschien wel 100.000 keer zien. En het boek hak lezen. En toen dit op mijn pad kwam, toen werd ik er als een kippen bij, zeg maar, om mij te doen. Doe ik eens net door de inhoud van het toneelstuk, maar de Nee. rol van Hazelhoff is de laatste tijd. Discutabel. Die leidt onder druk, hè? Ja, ja. Hoe hast u dat op afstand beleefd? Of zei doet het die niks? Nou, toch me wel wat. In zoverre dat... hij wie net de enige zelfs. En, maar hij is wel degene geweest die het opskreun had. En ik denk dat die oorlevering, dat heel belangrijk is voor een jongere generatie. Om dat verhaal moet verteld blijven. En ik denk dat het daar heel goed voor is. En verder ja, er zijn mensen hier geweest die wat onderzoek deden naar personen in de Tweede Wereldoorlog, wat heel interessant is trouwens. Maar verder inhoudelijk ben ik daar net zo hele volle mee bezig geweest. Nee, maar had het een idee van die vasthouding geweest om Meiburg is verhoor of net? Nee, totaal niet. Nee. Dat is gewoon steenbleun. Dat is steenbleun, want het gaat om de grote lijnen, zeg maar, het grote verhaal. Ja. Hoe bist u hierbij te lonen kwam? Ik ben aanbevolen toch wat nou de musical director is, de musical supervisor, wat ik zeg, Michiel Bauhaus. En daar werk ik al een hele skoft mee, dat is zeker een goede vriend. En die had mij hiervoor tipt. Maar was dat nog voorspelen? Nee, hier had ik precies van een soort ballotage? Of nee, hier wie het puur op aanbeveling. En dat is net altijd zo, hè? Maar soms mag ik nog gewoon naar dit zien van. Want hier is toch al ervaring met musicals? Ja, vanaf ongeveer 2000 denk ik. 2001. Maar welke is meer die? Ik ben begonnen als invaller bij Saturday Night Fever in Utrecht. Lion King, Tarzan, Rembrandt, Sister Act, Dear Evan Hansen. Nou, zo kijk ik nog wel even terug in. Een hele skoft. Toch ga ik nog invallen. Mamma Mia, Jesus Christ Superstar. Nou, een hele soort. Op een gegeven moment, ja, dat komt in een soort netwerk komt terecht. En ja, dan gaat het van het in naar het oor. Is het heel wat oors voor een muzikant wezen? Ja, het is heel oors, want als mijn band speelt, dan zit op het podium en dan maken ze een set en die hele dynamiek, daar zit een dynamiek in. En hier spelen ze een stick en dan haast soms echt wel 10 minuten helemaal niks te doen. Of dan spelen ze een underscore, wat een begeleidend muziekje is voor onder een scène of onder een dialoog. En daarna kunnen ze maar wijzen dat ze 10 minuten niks haast. En op het moment dat de dirigent dan weer een attentie houdt, ja, dan moest ze weer scherp wezen. Maar met dromen komt die toekomst echt geen dag dichterbij. Morgen is vandaag en als ik nu de sprong niet waag, dan blijft het een illusie. Leef het avontuur, leef het als je laatste uur. En zoek je plek in het licht. Wat de dag van morgen brengt, is al lang niet meer de vraag. Morgen is vandaag. Waar had de muziek en ook skreun? De muziek is kreun, toch een Amerikaan, Tom Harriman. En die had in het verleden muziek gekreund voor Baywatch. En ik denk, ik wil ook voor de Sopranos. Maar we kennen natuurlijk Soldaat van Oranje van de film. Ja.
Rogier van Otterlo, net als mij. Ja, dat thema zit er heel sneaky erin. Maar dat was de Sjoster van de MIDI. En dat mag maar even opletten of ze het herkent. Dus er binnen wat sporen van Otterlo wel in de vaststelling verwerken, maar in wezen is het eigenlijk een nieuwe compositie. Ja. Er zijn al je nieuwe stukken skreun. En het is dat bekende thema, dat is natuurlijk maar één ding. En dit is een voorstelling van 3 uren. Dus er binnen wel meer stukken voor skreun, ja, absoluut. Is het een moeilijk stuk, muzikaal, of juist net? Het is uitdagend, want dan als het in de ritmesectie zit, hier achter mij drums, gitaar, bas of piano, dan mag het spelen eigenlijk met de instelling van een rockmuzikant. Dus dan mag het gedijt bij energie. Maar er zitten echt wat oren, wat klassiekachtige dingen bij. Dus dan mag het wel heel erg kunnen switchen tussen diverse stijlen. We zitten hier in een aparte ruimte. Ja. De voorstelling is daar. Ja. Hoe heim dat? Dit zijn schermen. Wij zorgen op televisieschermen kennen wij het Shen. En de dirigent had ook een scherm pal voor zijn neus. En hij cued ons, zeg maar, toch de voorstelling in. Maar het is oors, want ja, er zit hier in een aparte ruimte. En er krijgt net zo volle mij van de energie op toneel. Is dit gebruikelijk bij musicals? Ik bedoel, toevallig weet ik van De Tocht dat het extra weer, maar is dit een normale modus operandi? Nee, normaal sprussen is het of onder het toneel, of op het zijtoneel, dat gebeurt echt wel. Maar dat we hier onmogelijk, omdat de zaal die draait, en we hebben iets van ik wil nog scènes, nog podia. En dat we technisch weer de nette ruimte om us eronder te zetten. Wat is dan nog, kun je dat uitleggen als muzikant, de meerwaarde dat je hem dat live doet? Je zoon gaat 6 keer dat op een cassettebandje bij wijze van spreken. Ja, alleen dat dan krijgt wat wij aan energie jouwen, dat krijgt de cast, die krijgt dat mij. Het publiek krijgt het ook mij. En er ben ik stikken bijvoorbeeld bij een scène dat wij op een cue weer inzetten moeten. En dat kan elke dag dat oorswezen. Dat is in grote lijnen is dat redelijk hetzelfde, maar de dynamiek die verschilt elke dag. En daarmee haast volle meerwaarde aan het hele stuk. Want in een band had je wel eens waar jou te tempo hoor, drummer of de bassist. Ja. Ben het nou de spelers die het tempo horen jou van de vaststelling of ben je hem dat? Dirigent. En ik ga altijd zoiets, zodra er achter mij trommeld wordt, dan is dat leidend. Ja. Maar die tempi die staat vast. Maar de dirigent is eigenlijk de baas van de vaststelling? Ja. Muzikale baas. Ja. Maar die zit wel naar het scherm te loeren. Die zit naar het scherm te loeren, ja. Want die had dat barst van de cues van wanneer wij een liedje inzetten matten, dat kan op een beweging wijzen of op een woord. En er zit ergens een gevecht in, waar wij dan spelen matten. En dat gebeurt op een, dat maakt nou wel eens, dat gebeurt op een teken, op een kopstoot. En dat zijn dingen die cued hij. En soms zit er wat vertraging in, dat hangt er van al wie te spelen op toneel. En dat is elke dag is dat wel een beetje oors. Hoeveel vaststellingen hast u nou die in ongeveer? Ja, ik schat in een voorzichtige schatting van rond de 3400. Ongelooflijk, hè? Ja, het is een deel van die leven. Het is bijna 16 jaar. En we zitten nu in de laatste weken en dat wordt heel onwerkelijk. Komende weekend is de laatste. En dat wordt wel een ding. Hoe viel dat? Heel apart. Hier kreeg mij de company manager oer en die vroeg me van hoeveel dat voor jij nou? En we kwamen erachter dat ik zit nog in een soort van ontkenningsfase. Wie de klap, toen je hem dat jen van we hoorden ermee op? Ja, weer een hele heurde klap. Want soldaat van Oranje, ik zelfs vanuit Friesland, ik zoiets van dat is voor eeuwig. Dat hoort nooit weer op, hè? Maar dat gevoel hing je mek een beetje? Dat gevoel hier ik zeker, ja. En ik hier van mezelf, persoonlijk, hier ik zoiets van nou, het zou toch wel wat wezen als wij de 20 hier heli doen. En dat binnen nou, krek je 16, maar ja, toch desalniettemin, de eerste dag dat ik hier rondliep, dat
Dat wie op 22 september 2010. Ja, dit maak ik nooit. Ik maak je dit nooit meer mij. Dit is uniek. Het is nu aan jou en mij, onze enige hoop zijn wij. Denk maar niet dat dit geruisloos verdwijnt. Het gaat niet weg als je je ogen maar sluit. Je hoort en je ziet, maar je zwijgt. Volg je hart, of red je huid. We kunnen niet blijven doen. Hoe vallen van die lichting en de meesten daarvoor zitten nu nog in dit orkest? Is er nog iemand bij van de eerste oer of net? Ja, zeker. In 2, 3 vrouwen met mij zijn vrouwen, denk ik. Die er echt vanaf de eerste noot bij wien. 4 man. Wauw. Ja. Wat voor band heb je hem intussen met elkaar? Nou, het is familie. Het is, ik ben al jaar van Vreunenburg. En er is zo'n soort gebeurd in de oorlog 16 jaar. Mij iedereen persoonlijk, en dan maakt het alles mij. Want er zit hier 6 dagen in de week. En ben geboren, ben mensen trouwd, scheiden, ben mensen verstoren. Dat is een diepe band die we met elkaar hebben. Ja, maar dat we daar een oorskier nemen, denk ik, of zoiets. Hoe heim dat in de holle? Ik weet het nog net. Ik had nog geen flauw idee. Er is al wel weer sprake van een reunie. Nou al. Maar dat wordt heel apart. Hoe Blue Skerp, 2400 keer? Ik ga altijd verhalen inhollen. Dat het maatschappelijk belang en de muziek vregen trek om. En mensen die komen van heinde en ver om dit te zien. En die betalen een soort geld om hier binnen te komen. En ja, wij zijn aan uw stand verplicht om het alles uit de kast te halen. En ik moet wel zeggen, naar alle collega's dit is een geweldige band. Er wordt net verzaakt, echt net in de laatste run. Iedereen is er nog heel erg op gebrand om een topshow neer te zetten. Ja, want hoe voorkomst de beste mens, hè? De beste mens, ja. Ik is het nog zo serieus meer, Ja. maar de zesde momenten hadden ik ben Ja, even hoor. voor. Ja, Ik hoor. zit even Ja. met de band, met het waard, met de auto, ik zit nog wat. Ja, dat gebeurt ook. Maar er is altijd iemand die de orde bij lutst. En dat moet ik. Daar is echt een dirigent voor, die had het oorzocht. En we doen dat bij elkaar ook. Ja, en helpt het dan ook nog weer dat wat in een aparte ruimte zit? Ja. Voor het wijgevoel ook wel oké. Voor het wijgevoel zeker, want dit is, zo nou en dan is dit een orenvoorstelling als dat op toneel ziet. Ik ben een humor, denk ik. Ja, hele soort. Ja. Er zitten hier nogal wat karakters. Want als je lekker zien willen ze een fout meidje. Ja, hoor. Dat past van elkaar opvangen, denk ik. Hè? Ja, en dat toch ik. Ja. En dat gaat hartstikke goed. Even een knipeeg. Ja, even een knippegen of werd ik wel eens fijn van, dat docht iemand iets wat net klopt. En dan zei ik van, wist u dat wel goed kan? Dus dat is Ja, er was meerdere. Hoe zit het qua ritme eigenlijk? Want een beetje net zo'n dagen in de weekend neem ik hoor. Ik ben hier zoveel mogelijk. Ik docht dit nou. Ik docht echt nog een orenproductie erbij, Foxtrot. En ik verdeel dat een beetje. Maar nou in de laatste run ben ik eigenlijk elke dag. Wow. Ja, omdat hier leidt toch die hut. En dit wil ik goed almighty. En zo heeg mogelijk. Want hij maakt wel eens dubbele vaststelling op I&D of net? Ja, sneun. Gaan we dubbelen. Altijd. En soms op de waarstie ook nog wel eens. Zo. Hoe kom je dan thuis? Ben je dan helemaal naar de koord of net? Ja, ik moet wel zeggen, dat is de laatste hier, want ik doe het al een hele soort. En toen ik bijvoorbeeld Tarzan, die deed daar 8 in de week. En het wie sneun en snijden wie dat dubbelen. Ja, en dan best wel gerad beraakt.
En de laatste jaren viel het wat zwaarder om de dubbele dagen te doen. Maar ik doe ze toch. Ja, dan ben je tussen 60, hè, volgens mij. Ja, ik ben 60. Ja. Ik ben een oud man. Nou ja, kun je het merken fysiek, dus de ouder. Nee, qua spelen net. Nee hoor. Nee. Die soepelheid haast nog wel. Ja, dat zeker. Omdat ze het elke dag dorst. Ja. Ik warm echt nooit op, bijvoorbeeld. Want dat zit er altijd nog wel. Dat dorst het elke dag. Dus doe mee. Je moet bewijzen wat je waard bent, anders lig je eruit. Een nuldejaars gaat door het stof en het voortdurend zijn huis. Dus laat maar zien, heb jij de brieën van een Leidse student? Heb jij de ballen van een feut of een vent? Oh, en een vent slaat zijn vriend de hersens in. Niet te geloven. Ach man, Hielenlikker. Jezus, Het baasje roept en ik krijg op mijn flikker. Hey Anton, wat ben je zo'n lakij? Lekkere vriend ben jij. Hazelhoff hoort er Hey, niet bij. Fred is de prezes, oké, je doet wat hij doet. Oh, is beveel, is beveel. Ja, dus ik deed het. Ach man, je werd toch niet gedwongen? Jij knipmest voor die jongen. Hou nou maar op met dat slappe gezeik. Nee, tuurlijk, meneer hier heeft altijd gelijk. Een knor met een smoel, zijn ze hier liever. Van de vaststelling, ga je mee met een oefenmoment? Wat houdt dat in? Elke dag hebben we een soundcheck, een uur van tevoren. En dat is om een technische reden om te zien of alles het nog doet. Want ja, dingen kunnen kapot gaan. En het is ook om te zien of iedereen op zijn plek zit. We gaan een pool van ongeveer 46 muzikanten. Elke orkestplek is 4 à 5 keer bezet. En dus het wil wel eens wezen dat er een misverstand is dat iemand net op zijn plek zit. En ik ben dan ook nog orkestmanager, zoals dat mij een mooi woord heet. En ja, dan moet ik zorgen dat die plek voor aanvang bezet is. Ja, wat hoort dat verder in? Orkestmanager? Er is een aanspreekpunt. Ik en de dirigent, wij zijn aanspreekpunten voor de mensen van het orkest. Als ik een skiller binnen mijn kantoor bijvoorbeeld, dan zit ik er vaak tussen. En ja, dat is het in grote lijnen. En al logistiek. Een hele soort. Hoe je dat dan zo lang in zo'n... Het is een soort machinerie-act, denk ik, hè, Ja. jou net? Ja. En volgens mij gaat het ook steeds makkelijker en als een geoliede machine, of net? Ja, er gaat wel eens wat mis. Maar de crew hier is fantastisch. De technische crew. En er rent ook altijd een troubleshooter rond. En als er bij mij wat is, of bij mijn buurman hier, dan ben je er altijd als een kip bij om het te fixen. En, maar het is wel een geoliede machine, ja, inmiddels. Ja. Zeker. Ja, uniek om mij te matchen dus. Ja, enorm. Ja, dit is eenmalig. Dit maakt nooit meer mee. Wat is er aan? Ik match Foxtrot af eind juli. En dan begin ik in oktober bij 101 Dalmatiërs. Dat is weer een reizende productie, een tour. En dat is om mei, takkomnier. En daarna doe ik een bannervoorstelling. Dat heet De Grote Titus en Vin Show. Dat is dus maar een soort van André van Duin revue voor Ben. Oké. Hilarisch om te doen. Heel wat oors dan dit. Maar wel mijn volledige band met vaak keyboards, gitaar, treien blazers en bas en drums. Hoe is dat? Want doe je een steady job? Krijg je nog weer al je brokken dus? Stukjes? Ja, nou vooralsnog, nou ziet het er nog goed uit. Ja. Maar dat, over hier moet ik dat een machine. En ik had geluk dat de muzikaalleider waar ik nou Foxtrot voor doch, die is heel erg opgebrand om een clubje bij elkaar te houden. Okay. Dus ik heb wel goede hoop dat als het daar bij dat bedrijf weer een nieuwe productie is, dat ik er weer bij zit. En hoeveel van deze groep gaan aan mij daarheen, of is het nog? Dat weet ik nog niet. In ieder geval de drummer. Wij doen nou beide Foxtrot en Disse. En we hebben de vorige 2 producties voor die orenmaatschappij hebben we die in. En dus verschilt het heel erg per productie. Wat er nodig is, wat ze nodig hebben. Bij de Evan Hansen zie ik bijvoorbeeld 2 strijkers. En toen hier ik een van de violisters van hier had mij vroegen. En
blazers die komt nog wel eens zien en de gitarist nog wel. De kost elkaar altijd wel weer zien. Daar is het netwerk te liefst voor, zeg maar. Ja. Van mensen die deze tak van sport doen. Ja. Even wanneer die persoonlijk, want toen had een zoon. Ja. Die is bij deze vaststelling opgegroeid, hè? Die is hier opgegroeid, zo'n beetje. Die kwam, de eerste keer dat hij hier kwam bij Cement, wie die 3 mannen oud. Zie je die in een Maxico's hier voor me bij de soundcheck. En later, hij had het vaker John en ik. En hij, omdat hij bij mij wende voor een groot deel, is hij heel vaak mij. Dus hij rent hier, snel rent hier rond alsof hij de directeur zelf is, zeg maar. Nou ja, hoe vaak is de vaststelling zelf zien eigenlijk? Hoe vaak is het tussen het publiek zitten? Ik denk 8 of 10 keer, denk ik. Ja. Dat is niks in verhouding met hoe vaak ik mijn spelen had. Maar dan nog, ik had het 6 weken geleden had ik het voor het laatst zien. En dan nog pakte het me bij de strot. Over hoe verschrikkelijk goed er acteerd en spelen wordt toch de mensen. En het is een heel indrukwekkende voorstelling. Ja. Life goes on, maar in alle opzichten jammer dat het stoppen is. Ja, heel spijtig. Ja, het liep ik terug. Life goes on. Dank je wel, jongen. Ja, graag die, jongen. Ik ben Dennis van Huis. Ik ben 26 jaar en ik werk hier nu 4 jaar bij Soldaat van Oranje. Ik speel je in het ensemble. Dat binnen alle bijrolletjes. En ik ben understudy van Anton, Paul en Victor. Oké, en wat houdt dat in de praktijk in? Dat betekent dat als zij ziek ben of gewoon vrij ben, dan ga ik op voor de rollen. Ja, hoe vaak is dat ongeveer al gebeurd? Ik dacht dat al een flinke tijd, maar ik geloof dat ik dat 70 keer dien heb. In totaal, voor alles. Hoe ben je met deze vaststelling te horen gekomen dan? Ik ben hier als stagiair begonnen, 4 jaar geleden. En ik ben eigenlijk blijven plakken. Ja. Gewoon. Ja, ze wilden me wel houden dus. Welke opleiding die is dat? Ik hier de Frank Sanders Academie voor Musical en Muziektheater in Amsterdam. En dit is dan de droom die dan uitkomt, of net? Dat wie het op squalen wil, ja. Ja, en ik dacht dat als ik hard werk, dan zoek ik er wel eens een keer terechtkomen. En het wie het begin van mijn carrière. Ja, net helemaal, maar de komst van een lemmer of zoiets? Ja, ik kom van de lemmer inderdaad. Ik hier 13 jaar wennen en ik ben nu weer 10, 11 jaar waai. Dus het is alle keer wat roestig, maar het komt wel bij me om. Wat voor vaststelling is het voor jou? Het is de belangrijkste voorstelling die we hebben in Nederland. Het gaat over onze geschiedenis, het gaat over onze identiteit. En het is zo belangrijk om te waarschuwen voor deze gevaren die in de maatschappij leven nou. Dus het is gewoon belangrijk om het verhaal te blijven vertellen. En dus in dat opzicht, ik heel dubbel, dus dat het stopt. Ja, eigenlijk wel. En zeker in deze tijd, waarin het wij-zij-denken weer steeds meer terugkomt, is het eigenlijk heel jammer dat het stopt. Ja. Hast je horen producties, of in dit enige productie, hoe werkt het momenteel? Ja, momenteel wel.
Je mag door de bak dus. ik moet weer aan de bak, ja. Ja. Ik hier, Hast je al iets of mag auditeren nog? Ja, we moeten auditeren inderdaad. Ja. Ik hier wel wat liedse projectjes erbij, maar dat is allemaal nog geen werk. Nee. Geen werk, dus, Dus aan de bak. aan de bak, ja. Je het bot missen? Ik ging alles missen. Vooral Jan. Nee, deze hele plak ging ik missen. Ik alle meesten ging ik missen. Het verhaal, de muziek die we maïsiëren. Het is alle keer zo goed geregeld dat ging ik alle keer wel missen. Ja, dat is net oerhal zo.